Test 1, 2, test, test. Nee, dan moet ook rond.
Test, test. Goedemorgen, ja, hij doet het. Goedemorgen hier op het zonovergoten Zeeland. Dat was niet lang gekomen. We zijn hier begonnen met de vulletjes. Ik keur ze samen met Frans Smit en met Marissa Visser. En mijn naam is Piet Bergsma. We hebben het eerste vulletje, nummer 9. Een voldoende edelhoofd, ietsje horizontaal in die hals. Heeft een goede zwaarligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis is lang, ietsje hellend. Vulletje wat in stap iets meer takt zou mogen hebben. En ook in graf iets meer opwaarts mocht. En ook iets meer takt in de graf. En hij heeft een derde training vandaag.
Ja, doet hij het? Volgens mij niet. Ja, een hele goede morgen, ook vanuit baan 2 en ook vanuit de jury van harte welkom op de Fokdag hier in Nisse. Prachtig weer, dus we hopen dat we dit kunnen behouden. En mijn naam is Manuel Gasseling en nogmaals, veel succes vandaag. 12, dat zijn stamboek om eventueel sterverklaring. Voor ons staat nummer 50. Dat is een kleine ruin die zou mogen uitstralen. Voldoende edel is in het hoofd. Edel is in het hoofd. Een lange hals die voldoende gesteld is, wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis zou wat langer kunnen zijn en is een fractie hellend. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. In de stap dan zou hij wat meer ruimte kunnen hebben in het voorbeen. Ook zou de buiging in het achterbeen willen zien, wat meer kracht. In de draf zien we juist wel voldoende ruimte in het voorbeen, maar hij zou daarin wat meer gedragenheid kunnen tonen. Wat vandaag ook zonder premie. Sterke bovenlijn, kruis is iets helder, hij is wat stijl gekomen in het voorbeen. Willen wat de stap iets meer ruimte zou mogen maken, maar de draf is hij lichtvoetig, heeft hij ruim. Je ziet hem graag iets meer gaan zitten, maar hij heeft wel een hele makkelijke manier van halen. Hij krijgt vandaag een eerste premie.
2. Een veulen met een voldoende edelhoofd zou iets meer neklengte mogen hebben van de kap. Heeft een voldoende lange hals, schouderlicht goede, interesse in de rug. Staat een lang voorbeen. Het vulletje is wat samenwerkt. In stap is hij ruim en hij staat makkelijk door zijn lichaam. In draf is hij voldoende geplaatst. Achterbeen komt er wel voldoende onder. Hij zou iets meer houding mogen maken in de draf. Veulen krijgt een 2. Ja, zeg maar mooi voor. Goed, dan gaan we verder met de uitslag van rubriek 12. 3 paarden, 3 ruinen gekeurd. We hebben er 2 terug in de baan. We beginnen met ruin nummer 57. Dat is een voldoende langgeleide ruin. Het zou wat meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Het hoofd is voldoende hoeven. In de stap zien we voldoende ruimte. Dus toont hij ook voldoende activiteit. Het zou wat meer buiging in het achterbeen kunnen hebben. In de draf zien we een voldoende zweefmoment. Daar zou hij het achterbeen wat meer kunnen buigen en daarbij wat meer in oprichting kunnen lopen. Maar is de totaliteit vandaag opgenomen in het staanboek met een 3e premie. Dan gaan we verder met nummer 59. Dat is een ruin die veel front toont, voldoende sprekend is in het hoofd, een goed gevormde hals die lang is en verticaal gesteld is. De bovenlijn zouden we graag een fractie sterker zien. Het kruis wel voldoende lang, maar een fractie hellend. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit, het is hard en droog. Ook voldoende royale hoeven. In de stap daar zien we voldoende ruimte en is die ook actief. Dat zouden we op sommige momenten toch wat takvaster willen zien. In de draf daar zien we voldoende ruimte. Dan zou hij wat meer in verbinding kunnen lopen, wat meer ruggebruik kunnen hebben. Ook deze ruim vandaag opgenomen met een 3e premie. Eigenaren van harte.
Mijn bril is zo donker. Tweede hoofd, rustig nek, zodat je nek in vermogen hebben. Het halsje is voldoende van lengte, niet te zwaar. Goede bovenlijn, sterke bovenlijn, misschien de toilettenpijl wat strak. Het kruis is goed van lengte. Vullen met glashard en droog meewerk. Zou iets correcter en voorbeeldstand mogen zijn. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. En draf moet je wat opplaatsen. Dan zou je ook de achterbenen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen en wat meer ruggebruik kunnen doen. Vullen krijgt op de tweede training.
Ja, we zijn inmiddels gestart met rubriek 5. Dus de premiekeuring van 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel stemverklaring. Voor ons staat nummer 31. Dat is een merrie die een goede romprichting heeft, die hoogbenig is, voldoende sprekend in het hoofd. Hoofd-halsverbinding zouden we graag wat lichter willen zien. De hals heeft voldoende lengte, ook al goed gesteld. De rug is sterk, alleen de lendenaansluiting zouden we wat sterker willen zien. Het kruis is sterk hellend. Het beenwerk heeft aan zich voldoende kwaliteit. Het achterbeen is vrij rechtgesteld, hij heeft wel royale hoeven. In stap daar zien we veel ruimte. Het achterbeen sluit daarbij voldoende aan. We zouden graag meer buiging in het achterbeen en meer kracht willen zien. In draf ja, dan mag ze wat meer oprichting tonen. Zou ook wat krachtiger kunnen. Heeft daarin wel een voldoende ritme. In totaal vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Uitslag van nummer 5, een veulen dat iets eerder in het hoofd zou mogen zijn, heeft een lange hals en dan met iets meer kap mogen hebben. Het schouder ligt er goed in, en de rug is die voldoende sterk. Het kruis ligt er mooi in, heeft een lang kruis, met een goede kruis liggen. Het achterbeen is licht avondbenig, goede beenwerk met verder hartstikke droog. De stap is ruim en makkelijk door zijn lijf gestapt. En in draf maakt hij heel mooi, maakt hij veel houding. Dan gebruikt hij zijn hals en dan zit het ook in kap op. Hij krijgt de eerste premie vandaag.
volgende is een zonnebril gevonden, een reden en een beige hoesje. Deze is bij het secretariaat. Dus een reden, zonnebril gevonden en een beige hoesje bij het secretariaat. Dan gaan we verder met de uitslag van nummer 32. Dat is een merrie die wel voldoende in verhouding staat, voldoende sprekend is in het hoofd. De hals zou iets verticaler kunnen, wel voldoende lengte erin. De bovenlijn zouden we graag wat sterker zien. Het kruis heeft voldoende lengte, wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook wel correct gesteld. De hoeven zouden wat royaler kunnen. In stap zien we voldoende ruimte en activiteit, ook wel voldoende krachtig. In de draf, ja, dan zien we toch wat hoog ritme. Zou ze wat meer gedragenheid kunnen tonen. Dus de merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Verder nummer 4. Verder met een voldoende edelhoofd. De hals is voldoende lang, positie diep uit zijn borst. Een schuinschouder. De rugschouder is iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende verlengd, maar wat rond is met een ingesloten broekspier. Verder heeft voldoende lengte in het voorbeen. De stap zouden we graag wat langer en tactvoller zien. In draf dan heeft hij goed voorbeen gebruikt, want de achterbeen zou dus aan het lichaam moeten worden geplaatst. Het is een goed gebouwd veulen, met voldoende rest, dat zou iets beter kunnen bewegen. Hij heeft een derde premie.
Ja, dan gaan we verder met merrie nummer 33. Dat is een merrie die wat meer jeugd zou uit kunnen stralen. Wat lichter in de massa zouden we ze graag willen zien. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hoofd-halsverbinding is wat zwaar. De totale halsvorm zouden we graag ook wat lichter zien. Wel voldoende sterk is in de bovenlijn. Kruis heeft voldoende lengte, fractie hellend. Het beenwerk zou beduidend meer kwaliteit uit moeten stralen. Ook het achterbeen is rechtgesteld. De stap is voldoende takmatig, ruim. Het zou wat meer buiging in het achterbeen kunnen hebben. In draf, daar zien we weinig dragend vermogen en een wat hoog ritme. Maar mede door de kwaliteit beenwerk en de kwaliteit van de draf vandaag blijft deze merrie Veulenboek. Uitslag van nummer 11. Veel wat je in het front op stand graag wat anders zou willen zien. Voldoende edel in zijn hoofd. Ietsje armbestuur in die hals. Hij heeft wel een sterke bovenlijn. Kruisjes zou je graag wat langer willen zien. Beenwerk is hij, heeft hij wat platte hoefjes. In de stap is hij ruim en hij stapt makkelijk door zijn lijf. En in de draf maakt het voor zich heel mooi. Dan is hij heel lichtvoetig, heeft hij veel voorbeen gebruikt. Achterbeen wordt heel goed onder de massa geplaatst. Vanwege een hele goede draf en een goede stap voor vanavond de eerste premie.
vullen nummer 8. Een vullen met een edelhoofd, met een lange hals die goed geplaatst is. Halverwege de slijnen, de bovenlijn zou misschien ietsje sterker mogen. Het kruisje is voldoende lengte, ook goed van ligging. Vullen heeft goed beenwerk, correct van standen. Het vullen wat heel gemakkelijk stapt, ook langer door zijn lijf stapt. In draf, dan maken we heel mooi, je kunt veel volgen gebruiken, goed achterin gebruiken. Krijgt ook dit complete hulp krijgt ook een eerste premie. Test. Hier gaan we verder met de uitslag van nummer 34. Het is een voldoende lang gelijnde merrie met een lang voorbeen. Het mag in totaliteit wat meer bespiering hebben. Wel een sprekend hoofd heeft, wel een correcte halsstand en voldoende lengte daarin. De bovenlijn aan zich is voldoende sterk. Het kruis heeft een goede ligging, fractiehellend, maar wel voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen zouden we graag wat minder sabelbenig zien. In de stap daar zien we voldoende ruimte. We zouden ze wat meer kracht en buiging in het achterbeen mogen tonen. In draf
Ja, dan zouden we graag zien dat ze wat meer tot dragen komt, wat meer kracht in het achterbeen toont, maar toont daar wel in voldoende ritme. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Uitslag van nummer 12. Je hebt soms veulens als ze voor staan, dan is het een plaatje. 530 plaatje. Veulen met een heel edel hoofd, een lange hals die heel verticaal geplaatst is. Goede schouderbeweging, ook een goede bovenlijn. Veulen heeft een voldoende lang kruis. Dus rassend bouwschot, het veulen met veel hoofd. Beenwerk is voldoende droog, iets speciaal voor benen. En stap zou ik niet zo warm willen zien, want er is een Lutherbrillers in stappen. In draf heeft u wel veel voorbeeld gebruikt, dan zou je daar iets meer actie mogen hebben voorbeeld. En als je er iets weer aan het lichaam worden geplaatst. Nou, vanwege het ras en bouw bij de vleugel vandaag de eerste premie. Dag. En ondertussen zijn we weer drie eerste premies. Totaal is er maar 8 vierkante plantje. Een heel groot zo'n Messelhoorn. Op een eigen de Peters en Grote Jeroen. Dat is niet veel. Totaal is er 11.
Uitslag van de reserve. Gevolgd met een verticale hals, een lange hals, voldoende evenhoog, schouderrechtsstruik en de rug zou het vragen. Sterk is ingelaten voor de onderpartij van de schouder. De kruis is voldoende van rechter op goed van ligging. Paard is licht samen benen, heeft grof beenwerk. De stap is voldoende ruim en het matig en draf. Heeft hij heel veel komen in gebruik. Zet gronden goed op. Het rugje drukt hij dan een beetje weg en het achterbeen zou iets meer snelheid mogen hebben. Wat trager in het achterbeen. Heeft heel veel zweefmoment daarin. Keurig recht naar een tweede training. Ja, dan gaan wij in deze baan ook verder met de uitslag. In totaal 6 paarden gekeurd. We hebben er 2 terug. Te beginnen met nummer 35. Dat is een merrie die voldoende lang gelijnd is, die ook goed in verhoudingen staat. Een merrie die veel behang heeft, sprekend hoofd. De hals is voldoende lengte, ook goed gesteld. Ja, de bovenlijn, met name de kruis-lendenen aansluiting, zouden we graag wat sterker zien. Ook het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Wel voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook correct gesteld. De stap is voldoende ruim, actief, laat daarin ook een goede tact zien. In draf, ja, dan mag ze wat meer in balans lopen. Wel voldoende buiging in het achterbeen, maar zou in zijn totaliteit wat meer over de rug kunnen lopen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En voor een hogere waardering zouden we met name de draf wat overtuigender willen zien. Ja, dan op kop in deze rubriek, nummer 36. Dat is ook een langgelijnde merrie die een goede romprichting heeft, sprekend hoofd, met een goede halsvorm, met veel lengte daarin, wat een correcte bovenlijn heeft. Ook het kruis heeft veel lengte, wel correct gelegen, beenwerk goede kwaliteit, met royale hoeven. In de stap zien we een goede tact, is voldoende ruim, het achterbeen zou wat fractie meer aan kunnen sluiten. In de draf daar zien we een goed zweefmoment, draaft lichtvoetig, maakt daarin ook een goede houding. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ster verklaard met een 2e premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Mooie sterren erbij hier in het topgebied in het zuiden. De paard is nummer 36. Tweede training. En hij staat als voorzitter van de vereniging met de linten aan. De paard is nummer 36. Tweede training. De paard is nummer 35. Een 3e training. Maarten van Kiesel, eigenaar. En dan doen we een ereronde. Ja, nog best een applaus voor. Mooie, sterke tweede training.
uitslag van nummer 6, gevuld met een edelhoofd. Verticale hals, die niet verticaal, fijne schouder, de rug is hier sterk, zou je iets meer rek in zijn body mogen hebben. Een veulen wat stap voldoende ruim is, actief is. In draf dan heeft hij goed voorbeen gebruikt. Ik zal achterin iets meer massa mogen plaatsen. Veulen krijgt namelijk een tweede premie.
Uitslagsnummer 10. De keuze van het ene hoofd uit de verbinding aan de hals. Een iets horizontaal is en een zware niet naar de bocht komt. En de bovenarm is de keuze een beetje strak. Dat zie je in de beweging terug. Benjamin is goed en droog. Hard. De stap zou veel wat meer sterk mogen worden. Dat is de trap van de Goed schoonmaken.
met een voldoende in je hoofd, zodat ze een grote oogknop hebben. Het hals is voldoende verlengd, ietsje zwaar. Goede bovenlijn, kruis is ietsje heller. Maar het sterk gebouwd vullen we de voorbeeld straks wat correcter mag zijn. En dan kan het hoofdstuk nog wel veranderen. Een stap zou je ruimer mogen zijn. Een draf is voldoende plaats zitten met een hoofdcorrector. En ook iets zweefmoment erin mogen hebben. Maar allemaal goed gebouwd worden. Voldoende rust en daar twee brengen.
uitslag van nummer 23. Voor die Bijbel 2 komt. Heeft een stamboek. Vader. Vulletje wat een hele hoogte heeft, maar helaas zijn er maar iets te veel en te grote aftekeningen op. En bouwen zou ik terug willen sterker mogen zijn, kruisers voldoende worden. Het beenwerk was goed van goede kwaliteit. In stad was voldoende ruim, ook voldoende door van de rug uit de stad. In draf hebben we een hoge remmen en zou iets meer slechter worden. Helaas kunnen we dit wel niet traineren vanwege ongeoorloofde aftekeningen.
Uitslag nummer 21. Door met zo'n eerder is een hoofdoverzijdelijk met zware kaken. Een lange hals die in stand wat horizontaal is. Een sterke bovenlijn, kruisenschuw in de voorlengte. Verder wat voetloze lijfstap, ruimstap. En een draf, dan zet ik de hals erop en dan heeft hij een verticale hals. Heeft hij veel speelvorm. Zal het achter de instelling maar tegen alle plaatsen. Blijft vandaag een tweede plek.
rubriek 6a zijn we elkaar in de bel geweest en straks terug. De eerste voorlopige opstelling. Ik dacht dat ook wel wat achteraan nu we gaan. We zijn het nummer 22, de vulling met Edelhof. Een lange hals die verticaal geplaatst is, goede schouderlegging, goede bovenlijn, kruising met voldoende verlekte, ook goed van ligging. Het vulling heeft correct beenwerk, de stap, de verruim en lekker door de lijf gestapt. In graf, dan maakt het mooi, maakt het veel grond, goed voorbeen gebruikt. Voor het mooie zou je misschien achter iets onder mogen brengen, maar wel een heel goede ruime graf. Kullenrecht vanwege de ras en beweging. De eerste premie vandaag. De vooropstelling van rubriek 6a. 40, 41, 39, 38 en 37. Dus 40, 41, 39, 38 en 37. De voorlopige opstelling.
Ja, dan zijn we inmiddels gestart met de rubriek 6a. 3-jarige veulenboekmerries voor eventuele opname en sterverklaring. 5 paarden gekeurd, ook alle 5 terug in de baan voor primering. Te starten met nummer 37. Is een merrie die voldoende lang gelijnd is, ook wel hoogbenig is. Het hoofd zou wat sprekender kunnen. De hals is wat horizontaal, heeft wel voldoende lengte. Al een correcte bovenlijn. Kruis zien we graag iets minder hellend. Wel goed beenwerk, hard en droog, royale hoeven. De stap is ruim en actief. De stap is ook goed door het lichaam. In de draf, ja, daar zou ze wat meer tot dragen moeten komen. En ze had ook wel wat moeite om het goede ritme en de balans te vinden vandaag. Maar al met al een stamboekopname met een 3e premie. Als het goed is, ga ik even tussendoor, maar wel. Helemaal goed, Piet. Nummer 16, een veulen met heel veel grond. Ietsje onderhand. Goed schouderlegging. In de rug zou het maar ietsje sterker willen zien. Kruis is voldoende verlengd en goed van ligging. Hij is ietsje recht op het achterbeen. Veulen wat is makkelijk stapt, op een ruim stapt, goed door zijn lijf stapt. In kracht maakt hij zich heel mooi. Veel grond maakt hij dan. Verleunt er heel goed. Maar zou van zijn achterbeen iets meer onder willen brengen. Veulen krijgt naar de 2e premie. Ja, gaan wij verder met nummer 38. Dit is een merrie die goed in verhouding staat met een sierlijke belijning. Voldoende sprekend is in het hoofd. Ook een lichte hoofd-halsverbinding heeft. De hals is goed gevormd, voldoende qua stand. Wel een correcte bovenlijn. Kruis heeft een goede ligging, ook voldoende lengte daarin. Beenwerk is goed van kwaliteit. Iets wat smalle hoeven, zou iets royale kunnen zijn. De stap is actief, voldoende ruim, dus ook voldoende krachtig in de stap. In draf daar zien we ook een sterk achterbeen gebruikt met voldoende buiging. Zou iets meer in oprichting kunnen lopen. Maar in zijn totaliteit vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. En dan gaan we verder met 39. Dat is een merrie die een goede jeugduitstraling heeft. Licht in de massa is. Ook wel lang gelijnd is. Met voldoende sprekend hoofd. Met een hals die ook lang is en verticaal. Met correcte bovenlijn. Kruis is een fractie hellend. Zou er ook iets meer lengte in willen zien. Merrie heeft ook veel behang. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Met royale hoeven. De stap is ruim met een goede takt. Achterbeen sluit daarbij goed aan. In draf dan blijft ze wel wat op de voorhand. Wel voldoende buiging in het achterbeen. Zou er wel iets meer in door kunnen treden. Maar gezien de goede stap en ook het goede exterieur van deze merrie. Wordt ze vandaag ook ster verklaard met een 2e premie. Dan nummer 41. Ook een merrie die goed in verhouding staat. Iets langer voorbeen zou niet meer staan. Wel een sprekend hoofd. De hals doet in zijn totaliteit wat zwaar aan. Ook een iets zware hoofd-halsverbinding. Maar wel verticaal gesteld. De merrie heeft een correcte bovenlijn. Een goede kruisvorm. Ook veel lengte in het kruis. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Hoeven zouden iets royaler kunnen. De stap is takmatig. Ook voldoende ruimte daarin. Zou iets meer door het lichaam kunnen stappen. Maar al in al een meer dan voldoende stap. De draf toont ze veel buiging in het achterbeen. Zou ze wat meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Maar maakt daarin wel voldoende houding. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. Ja, en dan op kop geplaatst in deze rubriek nummer 40. Een merrie die de wijde wereld inkijkt, die veel front heeft, royaal ontwikkeld en hoogbenig is. Een lange hals die verticaal gesteld is. De schouders zouden graag wat minder stijl zien, maar we hebben wel een voldoende bovenlijn. Goede kruisligging met lengte daarin. Goede kwaliteit in het beenwerk. Ook deze merrie zou iets royaler kunnen. De stap is takmatig. Het zou iets ruimer kunnen, maar het is wel krachtig. Het achterbeen sluit ook voldoende aan. In draf zien we veel lichtvoetigheid. Die merk kan ook heel makkelijk schakelen in de draf. Toont ook een goede balans en oprichting. En zeker gezien de bewegingsvorm in draf wordt deze merrie vandaag ster verklaard met een 1e premie. Eigenaren van harte, ik denk een hele mooie rubriek. Zo, gefeliciteerd.
Zo, Ik loop maar een stukje door, dan ben je al bij de volgende weer. Zie je dat Jan Heijn hem iedere keer kan gaan? Goed zo, hè? Perfect. Ja, goed zo. Dan mag je weer naar de volgende. Ja. Zo, kijk. En de tweede premie voor Piet van Oosterberg gedaan, 38. Voor de boodschap van welmoeder. De Fokdorp Krijgen in Genot Oosterberg. Eindhoven Oosterberg. Sprandel. Van harte proficiat. En de derde premie voor nummer 37. Zetten van de Verenhoeven. Voor Mathies Weitsterker. Van V en van harte proficiat met deze mooie uitslag. Prachtig hè? Sterren is allerlei. Als de linten aangehouden zijn, dit is de veiligheid. Nummer 17, Asje van Nijl. Nee, Dan ondertussen een Erik. Volgende dat doen is Kering van Hoogte, Slagen in Hoogte, die gaat de korte. Terug is het kort, dat zal niet de laatste lijstmannen zijn. Prijs is goed gelegen. Nee, dat zal correct. De spullen die zal wat meer gewekt in de week worden. De stad is de hartje van lijn. Kijk, de ruim, de druip, dan heeft u dat nog richting. Boven de achterbeek. Spullen 5 dagen. Tweede prik. Gefeliciteerd.
21. Vullen we het edelhoofd, de lange verticale hals, schouderrechte voet in, de bovenlijn is sterk, kruis is goed van lengte en goed van ligging. Vullen wat fijn beenwerk heeft. De stap is de onderlaag en de stap is onder de lijn, is draf en kort. Zou je het meer voorbeen gebruiken rijden, voorbeen uitleggen. En achterbeen is zeer snel en groot en wat hoger. Vanwege rasbouw wordt hij tweede plek.
Goed, we zijn inmiddels gestart met de rubriek 6b. Ook 3-jarige vullenboekmerries voor stamboekopname, eventueel sterfverklaring. Voor ons staat nummer 42. Dus een voldoende langgelijnde merrie. Zou wel mooier wat opwaarts gebouwd kunnen zijn. Het hoofd is voldoende sprekend, wat fractie lang. De hals is goed gevormd, heeft voldoende lengte. De bovenlijn zouden we in zijn totaliteit graag iets sterker willen zien. Het kruis heeft voldoende lengte, iets hellend. Het beenwerk aan zich heeft voldoende kwaliteit. Alleen zouden wij graag de bouw met name van het linker spronggewricht wat beter afgewerkt willen zien. Ja, vandaag toont ze toch in de stap en de draf heeft ze toch wel wat moeite om de juiste ritme te vinden. Maar al in al wordt deze merrie opgenomen in het stamboek zonder premie. Nummer 14. Vullen wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou eens de neklengte mogen hebben. Met een lange, iets horizontale hals. En de bovenlijn zou iets sterker en iets spieren mogen zijn. Kruis is goed van ligging en ook van lengte. Vullen het hard en droog beenwerk. De stap is hij ruim. Staat makkelijk door zijn lijf. En draf, dan is hij hebben we uitbetaald, zal het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen en het voorbeen iets verder naar weg moeten plaatsen. Vloer krijgt van regen, ras en draf en derde te brengen.
Kan. Maak jij dat maar. Ja, als de club er dan komt en niemand die ziet, God mogen. Ja. Proberen, hè? Overbroek op je kant. Oh, die? Laat daar even de tong even. Ik moet nog wat wachten. Moest je nog bakken? Nee, Paul gaat nog na 12 uur aan. Ja, je bent wel uit. Ja. Nou niet, dat wel. Van deze twee? Dit is wel een mooie halsvorm. Mooi licht in de hals, nek. Hebben geen nek. Moet hem lang maken. Paard mag het ook komen. Volgend jaar weer. Naar die andere gemeente, naar deze 100 gemeente. Ik doe daar niet heen. Nummer 27. Vrouwen met een edelhoofd, met een klein hoofdje. De hals is verticaal, staat er goed op. Het snavel ligt er goed in. Gelukkig zal de rug iets sterker mogen zijn, dus helaas trouwt nog. Nog heel jong. Beenwerk is van goede kwaliteit, ook de beenstanden zijn goed. In de stap heeft hij voldoende ruimte, zo heeft hij hardruk mogen hebben, maar ja, zo ongeluk is dat ook lastig te beoordelen. In draf heeft hij wel een overleven.
Tweede training voor. Jorke Bram. Jorke Stek. Lenk in tweede. Als je niet stikt op de sjouwen. Hè? Dan ben je te lul. Dat kan nog niet voor die verhalen. Dat doe dat niet. Ja, niet te lang voor. Ja, maar het op jacht gegaan. Dat stuk hebben. En met Murk heb ik 2 kilo niet, hè? Dit is Petra. Zenuwen ziet er goed uit vandaag. Nou blijven lachen, hè? Zeker. Wel zaak serieus nemen. Oké. Hij dekt die niet. Ja. Lekker, dit is lekker. Kijk. Moeilijk deze dekken. Het is hier lekker. Gaat er een boswandel mee maken met de honden. Ook al wandelen. Dek die eerst de honden, dan de vijf. Zo iets van je. Die instelling tot jou heb ik wel gezegd. Dit is de eerste hond. Oh, stom. Op 5 uur aan het Oh, zo ja. Ja, maar dat gaat om een andere reden. Alles komt uit de... Negende versnelling. Je hebt nog nooit iets gezien. Die koeien was half leeg. Duur uit zelf in één. Kijk wat gebeurt hier. We hebben een vlug ook. Golfslagband. Dat is wel leuk dat die vriend in één keer langs moet staan. Zoals die nacht. Ja, ook. Dat is wel stond die vriend in één keer langs. Die andere goed. Jan, goed gezond. Kelly. Dat is handig, hè? Dat mag een België. Ja, mag gewoon. We hebben nu al vlug koud, hè? Weet je wat op Facebook? Man met zwarte Mercedes gesignaleerd, met knipzakken en met veulens en puppies. En dan mee terug. Kijk, dit is mijn. Dat moet wel willen.
Uitslag van euro 13. Vullen met een voldoende inloop. Als je de nek lekker wil hebben. De hals is ietsje aan de zware kant. Komt het hier bij de borst. Het is wel verticaal. Het staat goed op. De bovenlijn is sterk. De linkerpartij is ietsje te veel. Het beenwerk is van goede kwaliteit. De beenstanden zijn goed. De stap is goed door zijn lijf gestapt. De ruimte erin. De drafrichting is iets hoger. Dan zou je iets omhoog brengen. Maar hij heeft de wel voor de grond. Veel krijgt vandaag tweede prik. En allemaal leven? Ja, dat is ook goed. Dit is van die klappen bij van een wiegen. Van de peren. Ik zou eigenlijk mijn mensen ook gaan, wat zij dan doen. Ja. Nee, ik heb ook allebei Dat kan ik groeien. ja, de groei. Ja, toch? En die van Willem, die hadden ze. Ik had het dan van andere vers, dus was toevallig op stal. Ja, dat is op. Nou, hij 3 dagen gespoten in bloed. Nou, was hij best. Ja, nog steeds niet helemaal. Oh, hij is wel fit hoor nou. Nee, maar toen, ik bedoel, na 3 dagen knapte hij wel steeds beter op. Toen zei Willem gisteren tegen de veearts van je moet hem dag. Nee, het is slecht voor de nieren. En dan zei nee, dat we de rentak brengen, dat is wel goed voor. Ja, ik was gaaf. Dan heb je altijd hetzelfde hier. Ja, die trouwens weg. Ik heb een andere methode. Die ene beet, dat komt gewoon op. Dan moet je eigenlijk naar olie. Dus dat is wel een stal. Je kan die keuring doen voor dingen. Nou, in ieder geval, om 4 dagen geleden in bloed. XML, dit en dat. 4 dagen lang, over. Mijn eigen keer, gooi ik anders voor 1 keer per week en die moet ik pakken. Die gooi je blijven hoesten. En misschien moet je dat niet aanpakken. Nee, dat is niet zo. Nee. Ja, maar dat is nee, dat jij het doet, dus ik moet niet anders komen. Rustig, ja, joh. Nou, dat is wel weer. Ho, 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 ho. Zal het ook een live zien? Dat is altijd wel rustig was. Ik vind het niet leuk vandaag, minder dan.
De voorlopige opstelling van de gebied 6B is bestaat van 43, 46 en 5. Uitslag op nummer 20. Voor wat voldoende evenwicht in de hoofd is. Met een voldoende lange hals die iets horizontaal is. De bouw zou ik vorige keer iets, de rug is voldoende sterk. Hij zou iets meer kruislengte mogen hebben. Het beenwerk is goed van de standen en ook voldoende hardheid. De stap is hier wat iets resoluter mogen stappen. Dat iets meer ruimte in de stap mogen maken. Dracht maakt het voor, het is heel mooi. Dan gaat hij kracht opbrengen. Hij heeft voor het sleutelmoment. Vandaar dat hij ook een tweede premie krijgt. Inmiddels stapt de gebied 6B rond. De voorlopige opstelling 43, 46, 45. En wil ik graag de limitatie. Morgen ben ik heel de dag thuis. Helemaal super, Simon. Dank je. Oi, oi. Ja, Stan. Kom. Nu de jury is eruit. Bassin, voorzitter van de jury, zal de paarden bespreken en keuren. Ja, daar meen je niet. Ja, we gaan verder met de uitslag van de gebied 6B. Totaal 4 paarden gekeurd. Nummer 44 was gestegen. We hebben 3 paarden gekeurd voor primeren. We starten met nummer 45. 45 is een voldoende jeugdige merrie met een sierlijke beleiding. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is goed gevormd, staat er ook goed op. Een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, wel wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, waarbij we wel een bemerking hebben op de voorbeenstand. Het zou wat meer gelijkheid kunnen tonen. In stap zien we voldoende takmatig. Het zou wat krachtiger, iets ruimer kunnen. In draf zien we voldoende lichtvoetigheid. We zouden graag wat meer oprichting willen zien. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 46. Dat is een merrie die wel goed in verhouding staat. Voor het mooie, iets opwaartse gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende sprekend in het hoofd, wel een fractie lang. Wel een goed gevormde hals, die lang is en verticaal. Correcte bovenlijn heeft. Kruis heeft voldoende lengte, wel een fractie hellend. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, maar wel correct qua stand. In stap zou we iets meer ruimte kunnen maken, maar het toont voldoende
takt. Achterbeen sluit daarbij voldoende aan. In draf zien we een goede lichtvoetigheid. Maakt daarin houding. Heeft dus voldoende krachtig in deze draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in de stamboek Ster met een tweede premie. Ja, dan op kop in deze rubriek nummer 43. Dat is een merrie die hoogbenig is. Zou misschien iets meer rek in het lijf kunnen hebben, maar die goed in verhouding staat. Ook een royaal gebouwde merrie. Een voldoende sprekend is in het hoofd. Een lange hals heeft, die correct gesteld is. Een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is goed gelegen, zou iets meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk heeft goede kwaliteit, ook royale hoeven. In stap zien we voldoende ruimte, ook actief in de stap. Het achterbeen sluit voldoende aan. We zouden in stap wel iets meer lossigheid in die bovenlijn willen zien. In de draf zien we ook veel buiging in het achterbeen, is ook krachtig daarin. Een goede ruimte in het voorbeen. Ook in de draf voor het mooie iets meer lossigheid in die bovenlijn laten zien. Maar in zijn totaliteit vandaag ook opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Eigenaren van harte.
Goed. Uitslag van de rubriek 4. Op kop geplaatst nummer 30. Paard wat voldoende even rood is. Dus iets horizontale hals die iets meer lengte zal mogen hebben. Schouders ietsje stijl. De bovenlijn is het sterk. Kruis is voldoende van lengte, maar wel het voorbeen heeft een lange onderuit. Paard wat beenwerk, goed beenwerk, droog en hard. De standen zijn goed. Stap, dan is hij af en toe wat stapvorder. Wel voldoende warm. En draf, dan heeft hij ruimte over de benen. Heeft hij voldoende ruggenluid. Achterbeen onder het voldoende onder. En daar betekent dat twee benen. Dat wil niet zeggen dat hij volgend jaar natuurlijk sterk wordt met de tweede training. Dat is volgend jaar weer. Maar vanavond de tweede training is 2 jaar. Ja, in onze baan zijn we inmiddels begonnen met de premiekeuring van stamboekmerries via een ouder, rubriek 7. Voor ons staat nummer 50. Nummer 50 is een voldoende langgelijnde merrie die ook hoogbenig is. Het hoofd zou een fractie sprekender kunnen zijn. De hals zien we graag wat verticaler. Die heeft wel voldoende lengte daarin. Bovenlijn is verder wel correct. Het kruis zou wat langer kunnen zijn, is ook wel hellend. Het beenwerk zou beduidend meer kwaliteit uit kunnen stralen. Verder wel correct gesteld. De stap is voldoende takmatig. Zouden we graag iets krachtiger willen zien. In draf zien we voldoende houding. Is ook een lichtvoetige manier van draven. De achterbeen zou een fractie meer onder kunnen treden. Vandaag geen premie.
hem daar. Wat zeg je? Is die daar? Doorlopen. Doorlopen.
Dan de uitslag van nummer 47. Dat is een wel lang geleide merrie die opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel sprekend is in het hoofd. Hals heeft voldoende lengte, zou iets verticaler kunnen zijn. We zouden de merrie wel wat sterker in de bovenlijn willen zien. Het kruis is ook sterk hellend. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. Achterbeen is wel een fractie gehoekt. De stap is voldoende takmatig, wel iets gehaast. Achterbeen sluit voldoende aan. In draf zou wat krachtiger kunnen. In totaliteit wat meer in verbinding lopen. Heeft wel voldoende ritme daarin. Dus vandaag geen premie. Voor een hoger resultaat dan zou de bouw en de draf wat meer overtuigend moeten zijn. Beginnen we met 48. Sorry, 49. Ja, we zijn bezig met de stamhoekmerries voor eventueel graadverhoging. We hebben 4 paarden gekeurd, deze 2 paarden terug. Te beginnen met 49. Het is een merrie die iets sprekender in het hoofd zou kunnen zijn. Een iets lichtere hoofd-halsverbinding zou niet meer staan. De hals is verticaal, zou iets meer lengte kunnen hebben. Al een voldoende correcte bovenlijn. Het kruis heeft lengte, maar is wel sterk afhellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook wel royale hoeven. De stap is voldoende ruim en takmatig, ook voldoende krachtig. In draf heeft ze voldoende ruimte, alleen dan zouden we graag zien dat ze wat meer oprichting toont. Blijft ze toch wel in de voorhand of op de voorhand. De merrie vandaag een 3e premie. En dan hebben we op kop nummer 48. Een merrie die goed in verhouding staat, die ook een goede romprichting toont. Een voldoende sprekend hoofd.
De hals heeft voldoende lengte en is ook verticaal gesteld. Een correcte bovenlijn, positieve kruisligging, ook lengte daarin. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen zou wat minder sabelbenig kunnen zijn. De stap zou wat ruimer kunnen zijn, maar zal voldoende takmatig. En ook voldoende krachtig daarin. De draf laat een goede buiging in het achterbeen zien met een voldoende houding en ook een voldoende ritme daarin. In totaliteit overal een correcte merrie die vandaag ster met een tweede premie wordt verklaard. Die goed geplaatst is, met een gouden in de verdeling, de bovenlijn in de verdeling, absoluut belangrijk, dit is ook
Kampje in het midden.
hij kon het beter. Hij kon het Ja. Aan het begin ietsje. Niks doen!
Hm. Ja, dankjewel. Ja, we zijn inmiddels rubriek 8. Het zijn stemherries, die komen hier natuurlijk om te proberen een uitnodiging voor het CK te bemachtigen. We hebben 3 paren in de baan. We beginnen bij nummer 52. Nummer 52 is een merrie die wel goed in verhouding staat, voldoende sprekend is in het hoofd, wel een correcte halsvorm heeft, bovenlijn is sterk, kruis voldoende lengte, wel fractie hellend. Beenwerk heeft goede kwaliteit, achterbeen is een fractie rechtgesteld. Men zou de hoeven wat royaler willen zien. In stap zou wat ruimer kunnen, het is wel voldoende takmatig, maar we missen toch de buiging en de kracht in het achterbeen. De draf die is wel krachtig, maakt daarin een goede houding, heeft daardoor een voldoende zweefmoment. Maar vandaag helaas geen uitnodiging voor het CK. Dan hebben we nummer 53. Dat is een merrie met een jeugdige uitstraling. Voldoende lang gelijnd is. Zou, een iets langer voorbeen zou niet meer staan. Voldoende sprekend hoofd. De hoofd-halsverbinding zouden we graag wat lichter willen zien. De hals is voldoende lang, is al correct gesteld. Bovenlijn is correct. Kruis heeft voldoende lengte, heeft een correcte ligging. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het voorbeen zou wat correcter gesteld kunnen zijn. De stap is voldoende takmatig. We zouden graag iets meer buiging in het achterbeen willen zien. In draf zou die wat meer zweefmoment kunnen tonen. Wel voldoende ruimte. Maar het achterbeen zou wat meer door moeten treden. Zou wat meer lossigheid kunnen laten zien daarin. Heeft vandaag ook geen uitnodiging voor het CK. En dan op kop in deze rubriek nummer 51 is een merrie die veel statuur heeft, lang gelijnd is. Het hoofd is voldoende sprekend, misschien een fractie lang, maar wel een goede halsvorm. Die lang is en verticaal, met een merrie die veel behang heeft. Een correcte bovenlijn en kruisligging. Voldoende kwaliteit, beenwerk ook goed gesteld. De stap is ruim, het is takmatig en laat ook voldoende lossigheid zien in de stap. Draf is krachtig met veel houding, toont een goed zweefmoment. Deze merrie krijgt een eerste premie en een uitnodiging voor het CK. Gefeliciteerd.
Ja, vooral met heel knap mooi die kan doen we dat. We proberen natuurlijk een uitnodiging voor het CK te bemachtigen. Dus we gaan eens kijken hoe ver we daarmee kunnen komen. We beginnen met nummer 55. Nummer 55 is een merrie die goed in verhouding staat, een sierlijke beleiding heeft, een sprekend hoofd, goede halsvorm met een goede lengte daarin, correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, dat is al wat hellend. De merrie heeft in zijn totaliteit ook veel behang. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zouden we graag wat minder sabelbenig willen zien. In stap dan zien we voldoende ruimte. Het achterbeen sluit aan en is voldoende krachtig. In draf zien we voldoende lichtvoetigheid. Het achterbeen zou wel meer mogen buigen. Zouden we graag zien dat de merrie het achterbeen wat meer onder de massa plaatst, zodat ze wat makkelijker in oprichting loopt. Vandaag geen uitnodiging voor het CK. Dan nummer 54. Dat is een langgeleide merrie die wel wat rijk in conditie is, maar wel voldoende hoogbenig en grootramig is. Hoofd zou een fractie eerder kunnen, wel een lange hals die ook verticaal gesteld heeft, ook een voldoende correcte bovenlijn. Het kruis is voldoende lang, fractie hellend. Goede kwaliteit beenwerk met passende hoeven. De stap zien we een goede tact, voldoende ruimte. En zeker net in ontspanning een voldoende krachtige stap. In draf zien we voldoende lichtvoetigheid, maakt er in houding, voldoende in oprichting. Deze merrie in totaliteit, het totaalbeeld, vandaag een eerste premie en dus een uitnodiging. Ja, dan het laatste paard van deze rubriek, op kop nummer 56. Dat is ook een langgeleide merrie die correct gebouwd is, voldoende sprekend is in het hoofd. Voor het mooie een iets lichtere hoofd-halsverbinding zou kunnen hebben, maar een hals die goed geplaatst is en ook veel lengte heeft. Correcte bovenlijn, kruis is goed gelegen, iets meer lengte zou niet meer staan. Voldoende kwaliteit in het beenwerk met passende royale hoeven. De stap is ruim, actief, krachtig. En laat daarin ook veel lossigheid zien. In draf dan zien we ook veel kracht, goed zweefmoment. En zou iets meer ruimte in het voorbeen kunnen hebben, maar kan goed schakelen. Ook deze merrie heeft ook al een goede test gelopen. Had ze niet nodig voor de punten, maar in totaliteit dus ook een eerste premie en een uitnodiging voor het CK.
Van harte gefeliciteerd.
lopen of stappen de baan verlaten. Catalogus nummer 3 blijft in de baan voor een rondje graven. Catalogus nummer 3 blijft binnen en de anderen verlaten de baan. Dit is catalogus nummer 3, Arjan van Raapshille. Een jonge Kees uit de Johannes Kroon Sportmerrie. Gefokt in eigendom door de familie Schrouwen in Strijen, die natuurlijk ook de fokkers zijn van Kees. Dus dit is een mooi bijzonder product uit eigen familie. En dan vangen we op in de hoek en kunnen we de baan verlaten. En is de baan vrij voor het volgende nummer, catalogus nummer 5. Om op te stellen. Arno PD van de Zwarte Pronker. Dat is een jonge hielke uit een Tjalke model sportmerrie. Gefokt in eigendom door familie De Mulmeester in Heinkensand.
En ook Arno gaat zijn eigen rondje draven om zich hier te presenteren in de kampioensring. Dankjewel Arno, PD van de Zwarte Pronker, catalogus nummer 5. En ondertussen kan binnenkomen catalogus nummer 8. Siebrand Flantje P. Een Hilbrandzoon uit een Hessel stermoeder, gefokt en in eigendom van de Jan Peters in Hogeloon. En nou ja, de namen zeggen het altijd al. Flantje, Flantje Kwantje. We weten meteen waar deze paarden vandaan komen. Nou, Siebrand die weet wel de weg te vinden in zijn eentje. Ja, daar is de uitgang. Dankjewel, Siebrand Flantje P. En dan is de baan vrij voor catalogus nummer 11, Bouke van Ons Plekje. Bouke van Ons Plekje is een jonge Kees, gefokt uit een stermerrie van Norbert en in eigendom en gefokt door Moens in Aagtekerken. Nee, nee. Nee hoor. Dat is nou niet de bedoeling. Nog even in die kampioensring blijven. Zo vaak gebeurt dat niet in je leven.
het is natuurlijk heel leuk om al die jonge hengstjes hier met elkaar nog weer opnieuw te kunnen vergelijken. Zo snel even na elkaar. We hebben ondertussen ieder zijn eigen favoriet uitkiezend. Dankjewel, Bouke van Ons Plekje. En dan de laatste in deze kampioensring is catalogus nummer 12, Chef van de Hoekse Hoeve. Eens kijken of die zijn naam waarmaakt. Chef van de Hoekse Hoeve is ook een jonge Kees. Kees is goed vertegenwoordigd in deze kampioensring, dit is al de derde. Chef is gefokt dus uit een moeder van een Minse stermoeder en gefokt in een eigendom van Herwijer in Nieuw-Beierland. Nou, ondertussen hebben we natuurlijk allemaal al een favoriet uitgezocht. Nou, als chef van de Hoekse Hoeve zijn rondje heeft afgemaakt, dan komen alle hengstveulens weer binnen op catalogusvolgorde. En zullen ze rondstappen en zal de jury een kampioen en een reservekampioen aanwijzen. Hallo. Hij doet het. 5 hengstenhulles met een eerste premie
En dan moet je dan uit deze 5 hele goede veulens, ook heel rassige veulens allemaal, daar moet je dan een kampioen en een reservekampioen uitzoeken. We hadden nog wel, nummer 1 was al vrij vroeg bekend. Maar ja, dan moet je de reservekampioen eruit zoeken. En ze ontlopen elkaar niet zo heel veel. Voor ons was de reservekampioen nummer 5. Een veulen met heel veel statuur, heeft een veel front. Het hoofdje kon wat edeler zijn, maar goed, ik heb het vanmorgen helemaal besproken. Veulen wat goed stapt, goed draaft en ook een eerste premiewaardige veulen en een reservekampioen. Ja, dan komt de kampioen. Dat was voor ons niet het moeilijkste. Nummer 8. Hebben we kampioen gemaakt. Een heel compleet veulen met veel rastypen en een heel edel hoofdje. Een veulen wat makkelijk stapt en ook heel makkelijk draaft. Veel achterbeengebruik. En de andere 3, ja, ze lieten zich allemaal gelukkig weer heel goed zien. En ze zijn allemaal nog fris en fruitig. Hele goede veulens. Succes voor de toekomst. Kampioen. Nou, ik denk dat iedereen dat heel goed kan volgen. Het Siebrand-Flantje liet zich zo geweldig zien. Deze jonge Hilbrand is kampioen hengstveulens in Nisse. 2024. Dat staat ook in gouden letters op de sjerp. En zo mooi op de foto. Nou, de familie Peters van harte proficiat. En het is niet de eerste keer dat er een kampioensveulentje met jullie mee naar huis gaat. Dus het is een traditie die wordt voortgezet. Wel de 3e keer, precies. Elke keer het beste hengstveulen. Geweldig. Met dezelfde merrie. Elke keer hetzelfde. Een hengstveulen hier. Kampioen hengstveulens in Zeeland. Voorheen Oosterland, nu Nisse. Dat is scoren. En dan natuurlijk de mooie reservekampioen, catalogus nummer 5. Arno, PD van de Zwarte Pronker. Deze jonge Hielke liet zich ook fantastisch zien in deze baan. Zijn moeder zal dadelijk nog een keer verschijnen in de rubriek, de bijzondere rubriek Beste Duurzame Merrie. Waar we ook een aantal deelnemers hebben waaruit de beste duurzame merrie wordt gekozen. Dus daar zullen we haar terugzien. Dus familie de Meulmeester van harte proficiat met deze reservekampioen. Dan, we hebben hier een mooie
presentatie nog van catalogus nummer 8. Siebrand, Fantje. Een mooie kampioen van Hilbrand. Nou, dit waren de hengstveulens. De hengstveulens gaan niet mee in een verder kampioenschap, dus daar nemen we nu afscheid van. En dat betekent dat we doorgaan met het kampioenschap beste merrieveulen. En ja, voorwaarde is dat zo'n merrieveulen een eerste premie heeft. En dat betekent dat we er maar 1 hebben. En dat is niet zo heel ingewikkeld. Maar ik geef toch het woord aan de jury dadelijk. Zij mogen de uitspraak doen. Dus binnenkomt catalogus nummer 22, Anne van de Meulenpad. En ook hier is het niet de eerste keer dat een veulen in de kampioensring loopt. Dus vorig jaar was er ook een kampioentje van de Meulenpad. Nou, dit is een presentatie die meteen in 1 keer door kan. Ondertussen willen we graag ook het enter, wat voor het jeugdkampioenschap komt, al zien. En ik geloof dat ik die al zie. Nou, kampioenschap merrieveulens, dat is niet zo moeilijk. We hadden 1 eerste premie merrieveulen. Andere veulens waren ook goed van kwaliteit, maar voor een eerste premie net niet genoeg om in een aanmerking daarvoor te komen. We hebben nu nummer 22 terug, een heel chic veulen. Ietsje hellend in het kruis, maar een veulen wat goed stapte en ook heel goed draaide. Die wordt kampioen bij de merrieveulens. Gefeliciteerd. Er komen al snel weer lintendames aan. Want dit is een heel snel beslist natuurlijk. Anne van der Meulenpad is een gossendochter. En gefokt uit een Alke stermerrie, Berber van der Meulenpad. En gefokt in eigendom van Jo Jansen in Vogelwaarde. Van harte proficiat met dit kampioenschap. Beste merrieveulen, Nisse 2024. Kom maar, Jo. Jo. Kom maar. Kom maar. Ja, je moet aanvoelen. Ja, ik dacht die man die van gisteren een chef van mij. Ja, nee, maar we gaan weer. Ja, dank je. Maar dat doen we. Oh. Nieuwe eigenaar. Oh, gefeliciteerd. Hey, bedankt hè. Ja, hè. Bedankt hè. En dan even een ereronde. En dan mag je na de ereronde de baan verlaten en meteen weer binnenkomen, want dan beginnen we met het jeugdkampioenschap.
Misschien is het eerlijker om eerst het enter dan te presenteren en vervolgens het merrieveulen nog een keer. Dus we willen graag het enter merrie dadelijk in de baan voor het jeugdkampioenschap. Vanochtend waren er van het enter en de twee twenters, van de twee enters en een twenter 1 eerste premie en dat was het enter catalogus nummer 28. Sorry, dat was een verkeerde instructie van mij. Het merrieveulen en het enter gaan samen in de baan een rondje stappen. Dus opnieuw in de baan, catalogus nummer 22, Anne van der Meulenpad. De kampioen merrieveulens, Nisse 2024. En vervolgens gevolgd door Juna SR, het enter. Een Alwin-dochter uit een Tjalle stermerrie. Gefokt bij S.J. Ruiter in Nijbeets. En in eigendom van Van Wezenmaal in Nieuw-Namen. Vanochtend was zij bij de jeugd de enige eerste premie. Zo mooi voorgeschoteld jij, hè? Ja, hè? Ja. Ja, daarnet was er nog een veulen met een eerste premie. Nu is het een beste of kampioen merrieveulens Nisse 2024 en gaat ze meedingen aan het jeugdkampioenschap. Anne van der Meulenpad.
En lekker door de baan, Juna SR. Deze Alwin-dochter. Die het opneemt hier in dit jeugdkampioenschap. Dankjewel, Juna SR. En dan komen we weer op catalogusvolgorde binnen. En dan zal de jeugdkampioen aangewezen worden. Het jeugdkampioenschap. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. We hebben twee mooie paarden weer terug. Beide heel goed stappend. En ook in draf lieten ze zich goed zien. Maar we hebben toch gekozen voor het Merrie Veulen, nummer 22 als kampioen. En nummer 28 als reservekampioen. Verschillen waren niet heel groot hoor. Een paar luxe dieren. Gefeliciteerd. Nou, zo val je dik in de prijzen. Die Anne, dus straks was ze nog een gewoon veulen. En dan krijg je een eerste premie. En dan word je best Merrie Veulen. En dan word je ook nog jeugdkampioen. Wauw. Niet slecht. In 10 minuten tijd. Oh, ja, ja. Hier is het. Ja, nog. Dan krijg je nog een andere. Ja, je moet daarbij. Twee linten, of is dat te veel voor het goede? Allebei de linten. Ja, terecht. Dan heb je ook twee sjerpen. En voor Juna is daar een mooie rozet, een bosbloemen. En felicitaties voor de familie van Weesmaal. Voor deze mooie reserve jeugdkampioen. Wat een belofte. Wie weet waar we deze Merrie weer terugzien. En dat geldt natuurlijk ook voor Anna van de Meulenpad. Even een fotomomentje. Sorry. Ja, ja. En dan willen we nu ondertussen ook de twee Merries die meedoen aan de meest duurzame Merrie, de rubriek, de nieuwe rubriek. Ja. Allemaal lachen en bereiken. En natuurlijk weer een ereronde als iedereen in veiligheid is.
En dan doe ik ondertussen weer de oproep voor de meest duurzame merrie. 2 merries wil ik zien aan de baan, zodat we lekker vlot door kunnen gaan. Maar het is wel heel leuk om eens te zien. Een rubriek meest duurzame fokmerrie. Dus kijkt u eens hoe het gaat. En bedenk dat deze rubriek in Schijndel ook aanwezig is. Leuk om te zien dat er wat oudere paarden, zo oud zijn deze nog niet, maar hoe ze zich hebben gehouden. Nou, in dit geval 2 modelmerries. Dat is ook niet altijd samen in de baan te zien op een gewone fokdag. Bijzonder. Dus rubriek meest duurzame merrie. Ik zeg tegen 10 jaar geleden al dat die homo was. De jury kijkt naar deze paarden en zullen een keer rondstappen. Even kijken hoe. Ik zal even heel kort inleiden.
We gaan even informeren wie welk paard is, want deze rubriek is zo nieuw dat we hem nog niet eens heel goed hebben uitgewerkt, secretarieel gezien. Dus de paarden lopen zonder nummer. En we kunnen ook kijken naar, in eerste instantie zonder dat we weten welke paarden het zijn. Goed, op kop loopt Lopke van de Zwarte Pronker, een 13-jarige Norbert Keermeert-merrie. En op de tweede plek loopt Hanna uit Amen, een 14-jarige merrie, Tjalke Keer-Oege. Zodra ze dadelijk apart binnenkomen, zal ik ze nog verder inleiden. Lopke mag opstellen. Hanna wacht even buiten de baan. Ja. Goed, Lopke was als 4-jarige kampioen in de L1 in de wintercompetitie in onze fokvereniging. En als 5-jarige heeft ze als eerste Friese paard deelgenomen aan de voorselectie van de WK Jonge Dressuurpaarden. En als 6-jarige behaalde ze het sportpredicaat en haar sportstand is op dit moment Z1 met 15 winstpunten. En als 7-jarige en als 8-jarige was ze onderdeel van het kampioensviertal op de NK Friese Paarden te Ermelo. Wat waren haar keuringsresultaten? Ze heeft een veulen met een eerste premie en die reserve jeugdkampioen werd. Een Twenter met een eerste premie als 3-jarige. Ze was zelf als veulen kreeg ze een eerste premie, was ze reserve jeugdkampioen. Als Twenter kreeg ze een eerste premie. Als 3-jarige een tweede premie ster. En als 4-jarige kreeg ze een eerste premie en werd ze voorlopig kroon op de centrale keuring. Met 5 ontving ze wederom een eerste premie en werd ze reservekampioen bij de 4 tot 6-jarigen op de centrale keuring. Nou, daar voelde ze zich zo thuis dat ze als 7-jarige ook op de CK mocht verschijnen en daar model werd verklaard. Ze heeft haar nakomelingen, dochter Fem PD van de Zwarte Pronker, een omerdochter, werd als 3-jarige ster met een tweede premie. En wordt nu klaargemaakt voor sportpredicaat. Ze heeft een zoon Jur PD van de Zwarte Pronker. Die was een eerste premieveulen. En haar laatste dochter, Jes PD van de Zwarte Pronker, kreeg ook een eerste premie. En werd daarmee best merrieveulen. En ook vanochtend... Lopke heeft tot nu toe 6 veulens gebracht, en, waarvan 2 een eerste premie ontvingen als veulie. En 1 merrie inmiddels ster is met een tweede premie. Dankjewel, Lopke. Hanna uit Amen, Tjalke Keer-Oege merrie, 14 jaar oud. Ze heeft een enorme sportpotentie, is absoluut niet minder als die van Lopke, want jullie begrijpen, deze twee zijn allebei eigendom van 1 eigenaar.
Ze heeft een sportmoeder en een sportovergrootmoeder, dus het sportbloed zit haar in de genen. Hanna heeft als 6-jarige na een opleiding van slechts 1 jaar met gemak haar sportpredicaat behaald. En daarna is ze ingezet weer als fokmerrie en heeft ze op dit moment haar 8e nakomeling, een hengstveulen van Hielke, aan de voet. En die kreeg vanochtend een eerste premie. En dat hebben we daarnet als reservekampioen hengstveulens gezien. Hanna haar eigen keuringsresultaten. Ze werd als veulen, kreeg ze een 2e premie. Als 3-jarige kreeg ze een eerste premie ster en werd ze de reserve bij de 3-jarige. En als 4-jarige ontving ze weer een eerste premie en werd ze voorlopig kroon op de centrale keuring. En als 9-jarige mocht ze weer een eerste premie in ontvangst nemen en werd ze model. Hanna heeft haar sportgen ook doorgegeven. Haar eerste... Sorry, de microfoon die liet het even zitten, maar om het nog heel even af te maken, heeft de dochter Isa Pelé van de Zwarte Pronker, Hessel, is ook alweer een sportpredicaat in het dressuur gehaald. En deze Isa werd als veulen als eerste premie en als 3-jarige ster. En als 6-jarige kreeg ze een eerste premie en was al heel fokdagkampioen hier in Nissen. En in 2022 kreeg haar dochter Jetvaja van de Zwarte Pronker als veulen een eerste premie en werd ze reservekampioen. Vorig jaar kreeg de dochter Serra Pelé van de Zwarte Pronker als veulen een 2e premie. Dus een hele doopsel gelicht van deze 2 paarden. Nu aan de jury. Goedemiddag. We hebben gekeken naar de verrichting van de meest duurzame merries. In de baan Lopke van de Zwarte Pronker, merrie van 13 jaar. En Hanna uit Amen, merrie van 14 jaar. Nou, 2 kwaliteitsvolle merries, goed bewaard gebleven. Ja, en we hebben een afweging moeten maken op welke merrie het meest duurzaam is. En daarin hebben we gekeken naar de bouw, maar ook de duurzaamheid in beweging en beenwerk. En voor ons is de meest duurzame merrie Lopke van de Zwarte Pronker. Dit omdat het de meest gesloten bovenlijn heeft, zeer correct in beenwerk en het meest atletisch vermogen in beweging laat zien. En ja, kortom, hele mooi bewaarde merrie, net zoals Hanna uit Amen. Maar we hebben net de voorkeur voor Lopke van de Zwarte Pronker. Meest duurzame merrie, Lopke van de Zwarte Pronker. Een mooie rozet en een bosbloemen. Zelfs een sjerp, meest duurzame merrie. En een rozet, een paarse rozet is er voor alle deelnemers. Dus die is er dan voor Hanna uit Amen. Nou, de eigenaren staan in de midden, want beide merries zijn van hen. Van harte proficiat. Natuurlijk echt iets om trots op te zijn. Wie heeft ze op stal? 2 modelmerries. We hangen de sjerp om. Beste duurzame merrie. Nou, laat u inspireren om in Schijndel dit jaar de Fokdag
te verschijnen met uw merrie waarvan u vindt dat die heel duurzaam is. En heel bijzonder om die ook allemaal straks bij elkaar te zien. Bovendien hebben we natuurlijk, en dat is dit keer niet hier in Nisse gelukt, ook een rubriek, of eigenlijk een défilé, willen we in Schijndel gaan houden met preferente merries. Dus ook daar kunt u nog voor opgeven bij Jan Rijmakers. Een mooi défilé van preferente merries, wat ook in het middagprogramma zal plaatsvinden. Meest duurzame merrie, Lopke van de Zwarte Pronker. Dankjewel jury voor het jureren en even uit de losse hand, want we wisten niet precies hoeveel merries er zouden zijn vandaag. En ook nieuw om te jureren, meest duurzame merrie. Heel erg dank daarvoor. En als alle foto's geschoten zijn, dan graag nog een ereronde. En dan gaan we verder met de rubriek Beste Driejarige. We willen graag alvast een oproep voor dames nummer 40. Dus de dames nummer 40 naar de baan. Vanochtend hadden we in bij de 3 jaar maar 1 3 jaar met de eerste premie, dat is de dames nummer 40. Het is dus vrij eenvoudig te jureren, deze rubriek, mits het paardenwinst aanwezig is. We kijken dus naar de enige deelnemer aan
56. Catalogus nummer 51 had ook een eerste premie, maar is geen lid. Dus kan niet meedoen aan de kampioenschappen. Dus we krijgen straks 2 deelnemers aan het 4 jaar en oudere kampioenschap. Quinty PD van de Zwarte Pronker. Ja, dan zijn we inmiddels toegekomen aan het kampioenschap 3-jarige merries. Ja, we hebben vanochtend 2 rubrieken gekeurd. We hebben één hele mooie eerste premie stemmerrie kunnen selecteren en die hier ook in de kampioenskeuring loopt. Het is een hele correct gebouwde merrie die veel statuur heeft. Ook nu weer een correcte stap liet zien en een functionele draf. Dus ja, vanzelfsprekend wellicht, maar toch kampioen 3 jaar en oude Veulenboek merries is geworden, nummer 40. Eigenaar, van harte gefeliciteerd hiermee. Ja, en dan is het toch natuurlijk de koninginnenrubriek, de koningin. Niet voor niks zo geheten. Als 3-jarige word je opgenomen in het stamboek, ja of nee? Met welke premie dan? Nou, dan krijg je een eerste premie en dan vervolgens word je ook nog de beste 3-jarige van de dag. Prachtig. Quinty PD van de Zwarte Pronker krijgt daar sjerp omgehangen. We hebben geen reservekampioen, dus het is heel recht toe recht aan kampioenschap, maar desalniettemin. Deze Tijmen merrie als welverdiende kampioen. Eigenaren Peter en Denise, van harte proficiat. Ja, en een mooie eerronde voor deze kampioen 3-jarigen. En dan willen we graag verder met het kampioenschap 4 jaar en ouderen. En dat is, daarin nemen deel catalogus nummer 54 en 56. Nummer 1.
Nee, ik ken hem niet. Dus die heb ik ook wel eens. Nou, Nee, dat staat is er dat- wel bij jou. Ja, ja, ja. 54, 56. Ja, nee, niet twee. 54. Weer een. Ja, ja, Peter, 3. Ja, super. We willen graag op catalogusvolgorde binnenkrijgen. Catalogus nummer 54 en 56. Voor het kampioenschap 4 jaar en ouderen. Deze twee 7 jaar en oudere merries deden mee vanochtend aan rubriek 9 en haalden daar allebei een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Dus er is nog veel te verwachten en nog veel te doen. Maar je loopt niet voor niks hier dan weer mee in dat kampioenschap. Ja, er zit een kampioen en een reservekampioen aan, dus prijzen zijn er zeker. Maar wie is die kampioen? Graag op catalogusvolgorde individueel voorstellen. Dan catalogus nummer 56, Franneke P. We zagen daar juist natuurlijk Isa PD van de Zwarte Pronker en Jonge Hessel. En ook hier staat nu weer een Hessel merrie in de kampioensring. Catalogus nummer 56. Een moeder, een ondermoeder model sport. En gefokt en in eigendom door Jan Peters in Hogeloon. Franneke Nanneke P.
kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Ja, we hadden vanochtend toch wel een goede kwaliteit paarden in de baan. Deze twee zijn terug voor het kampioenschap. Ik loop ze heel even na. Nummer 54. Dat is een grootramige merrie. Voldoende in het rastype staat. Die functioneel stappen een correcte manier van draven laat zien wederom. En nummer 56. Dat is ook een hele correct gebouwde merrie die hoogbenig is. Die met name ook heel goed in verhouding staat. Ook nu weer een functionele stap laat zien met een krachtige draf met goed achterbeengebruik. Ja, en dan een kampioen en een reservekampioen. Ja, twee kwalitatief zeer goede merries. En wij hebben gedacht dat kampioen vandaag moest worden nummer 56. Van harte gefeliciteerd. Nou, dan hebben we natuurlijk een kampioen 4 jaar en oudere en een mooie reservekampioen 4 jaar en oudere. Prijzen waren er natuurlijk, daar waren we zeker van. Maar catalogus nummer 56, de kampioen. Eigenaren in de baan. Franneke Nanneke P. Ja, ook weer zo'n naam waar je meteen weet, en de P erbij, dat dat een Jan Peters fokkerij is. Super proficiat met deze mooie Hessel-dochter. Mooie kampioen. En dan 54, Isa PD van de Pronker. We zagen haar moeder net nog. Nee, Peters. Isa PD van de Zwarte Pronker. Ook een Hessel, dus het is een Hesselfeestje hier in de baan. Uit haar moeder Hanna uit Amen, die we daar net nog zagen in de rubriek Meest duurzame merrie, modelmerrie. Gefokt en in eigendom van Peter en Denise de Meulmeester, van harte proficiat. En natuurlijk de familie erbij. We hadden daar straks ook al het beste hengstveulen. Dus de prijzen regenen in dit mooie weer. Nou, een mooie sjerp en een voor de kampioen en een mooie rozet voor de reservekampioen. En dat is natuurlijk tijd voor foto's, dus dan moet je niet met de rug naar de fotograaf gaan staan. Even allemaal cheesen. Dankjewel. En als iedereen weer in veiligheid is, dan graag even een ereronde. En dan willen we terug in de baan. De jeugdkampioen en de reservejeugdkampioen. We willen de beste 3-jarige, catalogus nummer 40. En dan natuurlijk ook de kampioen en de reservekampioen voor de 4 jaar en ouderen. Dus dan hebben we weer een mooie volle kampioensring. En dan zijn we dus ook aangekomen in onze laatste deel, het algeheel kampioenschap.
De baan, catalogus nummer 22. Dat was beste kampioen, beste merrieveulen en jeugdkampioen. Catalogus nummer 28, reserve jeugdkampioen. Catalogus nummer 40, kampioen 3-jarige. En dan catalogus nummer 54 en 56, waarbij 56 kampioen 4 jaar en oudere was en 54 de reservekampioen. Dus een hele baan vol met kampioenen. En wie gaat dit winnen? De jeugd. We hebben natuurlijk een merrieveulen en een enter. En een enter in de baan lopen. En dan de 3-jarige. Even wat problemen met de microfoon. De 3-jarige en dan natuurlijk de 2 7 jaar en oudere merries. Mooie verdeeldheid. Ze worden allemaal nog een keer individueel voorgesteld en dan komen ze allemaal terug. Dus het veulentje blijft in de baan, de anderen mogen de baan verlaten. Dat was natuurlijk Anne weer, we kennen haar inmiddels. Onze beste merrieveulen en jeugdkampioen. Deze gossendochter. Heeft weer een mooi rondje gemaakt. Ga je nog een 3e kampioenschap winnen? Het kan. En dan in volle vaart, Yuna SR. 1 jaar oud. En dan je goed laten kennen in zo'n, laten zien in zo'n kampioensring. Best een grote ring. Super, dankjewel Yuna. En dan willen we onze beste 3-jarige. Quinty PD van de Zwarte Pronker. Was als enige merrie met een eerste premie vanochtend. Ja, daarom natuurlijk ook meteen kampioen beste 3-jarige. Wordt zij vandaag onze Fokdagkampioen. Ik heb verzoek gehad om hier uit te rijden. En dan weer een Zwarte Pronkerpaard. Isa PD van de Zwarte Pronker. Dit is wat, om je paarden tegen elkaar te laten moeten kampen. En dan de laatste. Franneke Nanneke P.
Franneke heeft vaart erin. Nu willen we graag alle paarden weer op de catalogusvolgorde terug in de baan. En dan aan de jury om die algeheel kampioen en de reservekampioen van de dag, Nisse 2024, aan te wijzen. Goed, dan zijn we alweer toegekomen aan het algeheel kampioenschap hier. Allereerst wil ik de organisatie en ook de trainingstallen bedanken voor de goede organisatie. We hebben denk ik heel prettig samengewerkt vandaag. Dus chapeau voor jullie, bedankt zover. Ja, en dan uiteindelijk gaat het natuurlijk allemaal om de paarden. En ik denk dat wij twee hele mooie jeugdige paarden hebben lopen. Dus, de kwaliteit van de jeugd ligt goed vandaag, dus dat is altijd mooi om te zien. Zoals Piet zo straks al zei, de jeugd heeft de toekomst, dus dat is altijd goed. En daarnaast 3 hele complete volwassen paarden. Ja, dat is altijd een cliché, maar de verschillen zijn altijd klein. We hebben nu toch een keus gemaakt. Te beginnen met het reservekampioenschap. Dat is een merrie die zich nu ook weer goed presenteerde, in een functionele draf liet zien. Dat is wel een compleet paard. Reservekampioen vandaag gaat worden nummer 40. Ja, en dan blijft natuurlijk over het algeheel kampioenschap vandaag. Ja, dat is een merrie waar we voor kiezen die elke keer weer goed presteert. Die zich heel functioneel in beweging laat zien. Een merrie, zoals ik al eerder gezegd heb, goed in verhouding staat, een correct exterieur heeft. Wij kiezen vandaag als kampioen nummer 56. Eigenaren, van harte gefeliciteerd. Ja, is dat klaar? Ja. Ja. Als je daar aankondigt, dan... Ja, wat een mooie uitslag. Iedereen kan zich hier zeker in vinden. Dames nummer 56, Franneke Nanneke, die zich continu goed zien. En deze Hesseldochter is welverdiend vakdagkampioen Nisse 2024. En krijgt natuurlijk weer een mooie sjerp omgehangen. En dan dames nummer 40. Linty PD van de Zwarte Pronker. Een tijdendochter als algeheel reservekampioen. Natuurlijk paarden allemaal om trots op te zijn. Krijgen het kampioenscherp en het reservekampioen. Mooie rozet aangehangen. Bloemen horen daarbij. En dan is er een... En natuurlijk is daar het KFPS-bord
wat voor de kampioen daar is. We hadden er vroeger altijd maar 1, maar we hebben natuurlijk 2 fokdagen. Dus sinds een aantal jaar is er ook in Zeeland een echt kampioensport van het KFPS. En nou, dat gaat vast een hele mooie plek krijgen bij de familie Peters. Het wordt uitgereikt door de ambassadeur van het stamboek, onze eigen Jan Rijmakers. En het is ook niet het enige KFPS-sport wat bij de familie aan de muur hangt. Nou, alle sjerpen erop bij. We hebben toch genoten van die mooie paarden. Wat fijn dat ze er zijn. Dat ze hier ook komen. Dat jullie allemaal hier komen met die paarden. En met dat mooie weer erop. Met die Zeeuwse zon, waar we allemaal heel erg van verbranden. Vanavond brandt het weer op onze huid. Kunnen we die mooie paarden weer herinneren. Eigenaren van harte proficiat. En dan wachten we even of dat er een Wilhelmus. Dankjewel. Applaus nog eens voor die mooie paarden. En natuurlijk zeer veel dank voor alle trainingsstallen, voorbrengers, om dit allemaal weer in een mooi, lekker vlot voor te brengen. We willen graag natuurlijk even genieten van deze mooie kampioen. Dat de foto's goed zijn, dat ze goed worden vereeuwigd. Een ereronde voor deze kanjers. En dan is er natuurlijk ook nog de deken, de kampioensdeken, die gesponsord wordt door Havens. Dus graag dadelijk ook nog even een ronde met de deken. We zijn er weer rond. Graag nog 1 keer terug om de deken te showen, de kampioensdeken. We zijn de sponsoren zeer dankbaar voor hun steun. En anders konden wij deze dagen niet op deze manier inrichten. Kwamen. Dus goede samenwerking met elkaar. De voorbrengers, trainingsstallen en natuurlijk de jury voor hun beoordelingen. En ook de flexibiliteit om nieuwe rubrieken te willen keuren. Heel veel dank.
aan allen. Tijd van